In Zuid-Limburg speelt Mergel door de eeuwen heen een grote rol. Boven Valkenburg reiken de bewijzen tot in de lucht. En onder de grond vertellen vaak kilometers lange gangen waar die mergel vandaan komt. Om huizen te bouwen, om kerken te bouwen, kastelen. En soms bepalen ze het aanzicht van complete dorpen, van buurten, van straten. En heel soms woonden mensen in de grotten van waaruit die bouwstenen voor elders gezaagd waren. 2 woningen voor 1 geld. Soms woonden ze daar als kluizenaar, soms was het gewoon een bedrijfswoning. Zoals de grotwoningen van de blokbrekers onderaan de Geulemerberg. Dat moet in vroeger tijd best dringend geweest zijn. Toen had je nog grote gezinnen. Slimme blokbrekerskoppeltjes die zorgden dat ze het appartement lieten uitkomen op de achterliggende honderden meters diepe mergelgrot. Als je dan nog niet kon uitkomen met je kinderkamers, nou, dan moest je het met je gezinsaspiraties toch wel erg bond maken. De blokbreker die geen grot achter zijn woning had zitten, die was ook niet voor 1 gat te vangen. Want als moe vertelde dat ze over tijd was, dan ging vader met de zaag naar de achterwand. Vader ligt te zagen, dat betekende in die tijd ook iets heel anders als tegenwoordig. Waar nu een vader in spe het kinderkamertje gaat behangen, daar zaagde zo'n blokbreker er gewoon een kinderkamertje bij. Die knapen die hadden ook een systeem van gegarandeerde klimaatbeheersing. Zomer, winter, maakt niks uit, altijd constante temperatuur. En een kniezoor die er dan op let dat dat 11 graden was. En wat dacht je van andere gemakken? Henk, hang eens even naar achter, want de champignons zijn op. Je moest alleen niet bang uitgevallen zijn. Moeders met angst voor muizen, die hadden er niks aan bijvoorbeeld om gillend op een stoel te springen. Want vleermuizen die vliegen hoger dan moeder zelf. Overigens, als je bedenkt dat achter de grotwoningen in Geulem in oorlogstijd talloze mensen een onderkomen zochten en dat er eigenlijk een stukje gemeenschapsleven ondergronds mogelijk was, dan wordt de primitiviteit van wonen in een grot steeds betrekkelijker. Allerlei voorzieningen tot en met een onderaardse kerk waren aanwezig. Vraagt een kind hier waar de kindertjes vandaan komen, dan luidt het antwoord hier vaak uit de grotten. En dat lijkt in veel gevallen aannemelijker dan het verhaal van de ooievaar en de boerenkool. Niet alleen voor bouwstenen werd mergel gewonnen. Bij Bemelen haalden decennia lang vrachtwagens van Ankersmit mergel als meststof.
Ze vraten een enorm gat bij het Rood. Een dorpje dat vrijwel geheel door de mergelwinning werd opgevreten. Er waren grote protesten door het hele land. En het haalde het landelijk journaal. En daar riep een politica: dit natuurgebied mag nooit verloren gaan. En ze wees ijverig in de ronde. Zonder te beseffen dat ze dat stond te doen in een oude mergelgroeve. Verderop vrat in Maastricht de NSI de Sint-Pietersberg op. Voor cement. Die mochten afgraven onder strikte voorwaarden dat ze na die afgraving de groeven voor miljoenen zouden herinrichten. Nou, toen die herinrichting moest starten, verscheen in een van de grotten daar een oehoe. Een beschermd, streng beschermd dier. De milieugroepen die de herinrichting geëist hadden, die eisten nou onmiddellijk stopzetting van die dure herinrichtingswerkzaamheden. Ik heb me altijd afgevraagd waar de NSI die oehoe gekocht had.